In heger beroep waar Joertje in de haat vertochten, die verantwoordelijk wijzen voor de fatale klappen, werd toch red met Smedema sterrensoe, 3 hier feestenistrafweeske. Voor de oren vertochten waren werkstraffen ont 240 uren vregen. Het Iepenbier ministerie heeft zelfs het beroep omspond, omdat de rechter bij de eerste behandeling faalt hebben zoe. Tijdens deze terechtzitting heeft een van de rechters, duidelijk zichtbaar voor iedereen, gedurende geruime tijd geen aandacht gehad voor de behandeling. Het leek er erg op dat die rechter in slaap was gevallen. Boppe dat zoede doen een soort miswest ha met de tjoegeverklaringen. Ook in en om de groep verdachten is na die gewelddadige nacht druk over deze zaak gecommuniceerd. En er werden bijeenkomsten belegd om afspraken te maken over hoe men de dan reeds vastzittende verdachten zo snel mogelijk op vrije voeten kan krijgen. Ook een aantal familieleden van verdachten hebben zich met dergelijke praktijken ingelaten en getuigen geprobeerd te beïnvloeden. De uitspraken van de advocaat-generaal komen hut om bij de familie Smedema. In een ongriepende slachtofferverklaring vertelde hij het Kees Smedema dat hij hoopt dat de jonge vertochten nou eindelijk eens inzien willen wat ze dienen ha en daarin ook haar schuld bekennen willen. Omdat hij huiverig is dat zij de gevolgen van een vechtpartij de joen, de deer van zijn zoon Redmer, nog hield dit net begrepen. Ook als een van de verdachten maanden na het overlijden van Redmer onze oudste zoon tegenkomt in café Het Trefpunt in Hardergrijp, heeft hij geen blik van enig respect. Nadat vrienden van Zanderen vertellen dat de broer van Redmer er ook is en ook veel jongeren uit Burgum die er nog steeds heel veel moeite mee hebben, zegt die verdachte alleen maar dat hij mag stappen waar hij wil. Geen enkel medeleven. Eerder uitdagend. Snapt hij het dan niet? Voor ons is geen enkele dag meer normaal. Het Smedema is opgelucht dat het Iepenbier ministerie nou ook een dierdroom wiest, die verantwoordelijk wezen zou voor de fatale klappen. Maar Safir binnen de advocaten nog net. Mijn cliënt het in die zin neerdien, het er zelf ook altijd zijn van begin al aan, ik heb hem net slaan, net skopt of hoe dan ook. Hij zit er in feite onterucht. Oer 14 dagen docht de rechter uitspraak.